Jalbi mukiram, ebribi tak if you loop je kondre, dan je samus broko voor je bona kondre op. Vaderlandsliefde voor mij is een stukje nationalisme. Het is waarde hechten aan de plek waar je vandaan komt. En alles dat ermee komt. Dus de cultuur, de mensen, de plek. Dus het is, ze zeggen toch, Pekumba Beri. En dat is het eigenlijk, zeg maar, voor mij. Het is waarde hechten aan dat stukje grond waar je vandaan komt. En eigenlijk willen werken aan de opbouw ervan en gewoon je bijdrage willen leveren. En waar het besef kwam voor mij wat een vaderlandsliefde is en toen ik het ook bewust werd ervan, was eigenlijk op de lagere school wanneer je vlaggenparade hebt, je moet zingen, je volkslied enzovoort. Dan zag ik ook wel dat andere studenten gewoon, ze stonden laks erbij, je vlag wordt gehezen, maar je beseft niet wat er gebeurt. Totdat ik met een oude leerkracht van toen sprak en ik zei van waarom doen we dit precies? Ik vroeg er ook waarom doen we dit precies? Waarom hijsen we de vlag? En toen legde ze me uit wat het precies inhoudt en dat een stukje nationalisme bij komt kijken. En toen ben ik gaan onderzoeken of gaan lezen wat nationalisme is en ik werd er bewuster van hey, het is niet gewoon vlaggenparade, het is niet gewoon een lied zingen en that's it. Het is diepliggend, het is meer dan dat. En vanaf toen werd ik er steeds bewuster van en alles wat ik doe in het dagelijks leven is eigenlijk een weergave van mijn vaderlandsliefde. Ik ben dus de eigenaar van Art Consultancy en daar verzorgen we trainingen aan kleine en middelgrote ondernemers. Maar ook coaching, 1-op-1 sessies en zo probeer ik dus mijn bijdrage te leveren aan de ontwikkeling van het land en eigenlijk de verdere opbouw van het land. Maar ook bij het ministerie van Buitenlandse Zaken, daar dus ben ik desk officer en dan eigenlijk lever je ook je bijdrage door de vergaderingen voor te bereiden op zodanige wijze waarbij je weet dat je altijd het belang van Suriname voortzet. We weten allemaal dat we nu in een situatie zijn waarbij we in een gezondheidscrisis, sociale crisis, economische crisis zijn. En ik weet dat elke laag van de samenleving het voelt. We gaan niet doen alsof dat alles oké is, maar we zijn resilient people. Ik weet dat Surinamers altijd, we gaan een optie vinden om het te laten werken zoals we het zeggen. En ik weet dat het niet de ideale situatie is, maar ik zou echt alle jonge ondernemers, vooral daarbuiten, alle jeugdigen, willen motiveren en eigenlijk de moed inspreken om niet op te geven. Het maakt niet uit wat je wilt doen, zolang het maar eigenlijk een bijdrage levert aan de opbouw van ons geliefd land en de opbouw van jezelf als persoon. Dus blijf in jezelf investeren, blijf jezelf ontwikkelen en eigenlijk op jouw eigen manier je vaderlandse liefde. Mooi hè? Een jonge onderneemster met zoveel drive. Een goed voorbeeld om na te volgen.